Eigenlijk was helemaal de instelling van iedereen van... ja, joh, niet zeuren, dat gebeurt nou eenmaal. Haast 45 jaar lang kreeg de familie van Hal een stilbijne bandje. Het jonkje was binnen in een katholiek ziekenhuis in Veghel. Nu wennet de familie al jaren in Oudegeer. Jan Willem Matthijs van Hal, geboren op 12 oktober 1975 met een L van levenloos. Het was een week of 7 te vroeg. Dus ik ging naar het ziekenhuis. En ja, goed, de bevalling ging door. Het kindje werd geboren, het kindje werd gelijk weggehaald. Ik heb het niet gezien. Ik wist niet of het een jongetje of een meisje was. Gewoon klaar, weg. Het was de tweede. En dat was ook als mensen reageerden, zeiden ze van... nou ja, je hebt het toch alleen. Ja, zo. Niet zeuren. Daar kwam het eigenlijk iedere keer op neer. Zo'n vlinier kunnen je een stilbijne bandje registreren laten. Dat had de familie door ook dien. Voor ons was het er wel. Hoewel ook toch wel diep weggestopt. Eigenlijk praten we er niet zo vaak over. Alleen toen werd het van iets een mens. Een mensje met een naam. En toen heb ik ook voor mezelf gezegd... als men nu vraagt hoeveel kinderen heb je... dan heb ik 45 jaar 2 gezegd. Maar nu zeg ik 3. En dat, ja, zo is het bij mij gaan leven. Het is van iets een mens geworden en het hoort nu bij ons. Met 3 kinderen. En een heleboel mensen, familieleden, die we het vertelden... de een reageerde heel vriendelijk, laat ik maar zo zeggen. En de ander zei, nou ja, wat een flauwekul, 45 jaar geleden, maak je je daar nog druk om... Maar ja, dat zei ik net ook al. Het gaat nooit bij je weg. Het hoort bij je. Nadat alles officieel geregeld was op het gemeentehuis in Veghel... zijn we naar het kerkhof gegaan waar dat jongetje begraven is. En daar kwamen we dit mooie monumentje tegen. En toen zeiden we, zoiets moet eigenlijk in Oudega ook komen.